Graven. Dat geeft ook een ontzettend muzikale noot aan het gebeuren. Zijn wij heel vieren dragers, wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze trotseert te mogen dienen voor koningin en vaderland. Ja, ja. Een show besproken voor de KMA-kadetten. En die KMA-kadetten komen hier.
En die noemde mijn naam. En toen zeiden ze, oh, die kennen wij goed. Net of ik hier altijd kwam, ik ben er nog nooit geweest. Maar die show hier, die kost... Heren, als we nu rechtdoor kijken...
achter de stoel al, ik kom er zo aan. Zo stuk.
Kijk, dan leggen we een dikke toetje. Even voor die willen bepalen. Met het
Bonjour. Bonjour. Vous êtes op tafel bij
Ah oui, bien sûr. Ja, dan die hoge Ik heb hem met dat op de kabel gezien, Jan. Ma che ti sono dei fai? Voetbal. Mooi hè, die baan die zie je toch normaal niet? De voetbalveld. Die, kijk, die zijn de... Dus dat is een flink dat is hier. Waar? Recht voor, vlak daarachter. Oh ja, dat kun je ook zien. Dat is Hasta por bulan la lampada.
História mesmo. E depois aparece uma parte nova da cidade. Ik wil er niet op. Ik heb er vanaf echt niet over nagedacht, maar jullie hebben een hele dag de tijd. Ja, maar moet wij met de bus? Jullie gaan met de bus. Wat? Ja, ik wil die 10 minuten even Hij naast. Ook een stuk meningsspel. Ook straf.